Samen voor de voedselbank is de naam van de actie. Regionale omroepen door het hele land werken eromheen. Het is de overeenkomst tussen Omroep Friesland en de 18 Friese etensbanken tekenen. Nou kunnen we niet meer terug. Nou, de voedselbanken is zelfs een heel regionaal, lokaal goed doel. Het gaat om mensen die bij jou en bij mij in de stritten wijnen, daar doe je het voor. Dus ik denk dat dat heel goed past bij u als regionale omroep. Jongeres Griet Wiersma is een van de ambassadeurs van de actie. Wat is die rol bij deze actie? Wat is mijn rol bij deze actie? Nou, mensen stimuleren om mij te doen. En zoals ik en die mij er binnen dus lijstjes. Dat op wat mensen bijdragen kennen. Macaroni, ries, wat ik neem maar op, houdbare producten. Maar er is een lijstje van maken, dat kun je op www.omroepfriesland/voedselbank kun je dat wel zien. Maar dan ging ik dus ook mee met een bus en bij een supermarkt of zo lijstjes uitdelen en wil je maar mij werkje. De etensbanken hebben namen verlet van houdbare producten. Daarmee kun je een varie opbouwen voor langere tijd. Het scootje van Grauw het altaar zijn om mee te werken naar de actie. Je hebt iets waar alle eten vervoerd door scootjes. En wat is er nou mooier om het eten van de voedselbank naar je te brengen? Maar een scootje. Deze actie is fantastisch, omdat we met elkaar ervoor kunnen zorgen dat de voorraden op peil blijven. En dat we de mensen die er recht op hebben, zoveel mogelijk mensen, een goed en volwaardig pakket mee kunnen geven. En met de kerst ook nog iets extra's kunnen meegeven, zodat iedereen een mooie tijd heeft met de feestdagen. Ja.